Jongens en meisjes, welkom hier in de kerk. Dames en heren, welkom hier in de kerk voor de derde versie van Passion Licht Voor, nu Passion Achterop. Met heel veel vier. Vier keer Passion Licht Voor, eerste keer Passion Achterop. En jullie kunnen zeggen, ik was erbij. Ja, dank u wel, dames en heren, jongens en meisjes. Ook van harte welkom bij deze uitvoering van Passion Achterhoek. En wat mooi dat deze kerk al zo vervuld is en dat straks in de Hamerhandhal ongetwijfeld nog meer mensen getuigen zullen zijn van echt een mooi spektakel. En u ziet, ik zal een heel kort woordje spreken, want de dragers voor het kruis die staan klaar. Maar wat fijn dat u allemaal hier gekomen bent om deze editie van Passion te beleven. En op het moment dat je dat zegt, dan realiseer je ook dat wij allemaal, zoals we hier zitten, ook dit mogen doen en ook de vrijheid hebben om het op onze manier te beleven. En wat mooi is het ook om te zien dat zoveel mensen hebben meegewerkt aan deze uitvoering van Passion Achterhoek. Voor de schermen, straks vooral ook, maar ook achter de schermen. Zoveel vrijwilligers die er heel erg druk mee zijn geweest en veel hebben gerepeteerd om dit allemaal mogelijk te maken. We beginnen straks met een stille tocht vanuit deze Bonifatiuskerk naar de Hamerhandhal. En ik wens u allen een fijne avond, ook veel inspiratie en betekenisgeving die vanuit deze Passion Achterhoek zal uitgaan. En ik dank de stichting met de mooie naam, Stichting Passie voor Cultuur en Maatschappij, heel hartelijk voor het organiseren van deze uitvoering van de Passion. Want, beste mensen, dat is niet zomaar iets. Dat hebben ze met hart en ziel gedaan. En wij mogen daar vanavond getuige van zijn. Dank u wel. Annie? Nou. Annie, ik denk dat bijna iedereen zit. Nou, ik ben nog Moeten op we nog zoek even wachten? Naar de loco-burgemeester. De loco-burgemeester? Ja, wie de heeft de loco-burgemeester al gezien? Meneer Blauw. Blauw. Meneer Blauw. Loco-burgemeester. Is meneer Blauw hier? Hier is meneer Blauw. Ik kon u niet vinden. Ach, welkom. Meneer Blauw. U heeft een speciale plek. Kijk, dat is even boffen. Kijk aan, dank u wel. Zal ik even meelopen? Wat leuk, meneer Blauw. Er zijn zoveel mensen. Geweldig, daar is hij dan. Dag, meneer Blauw. Hartelijk welkom. U ook, hartelijk welkom. Loco-burgemeester. Wilt u naast de loco-burgemeester zitten? Jannie? Okay. Alsjeblieft. Heel veel plezier. Zeg maar, Jannie, onze burgemeester was er ook, hè? Ja. Heb jij die al gezien? Ja, die heb ik al gezien. Ik niet? Die was er al. Waar zat ze? Ja. Waar zit ze? Ja, dat weet ik niet. Burgemeester. Ze is met haar man. Ja. Ben jij de burgemeester? Nee, bijna. Bent u een fan van ons? Van Jannie en Annie? Wat zegt u? Daar is nog een plaats. Maar ik denk dat het bijna iedereen zit. Ik zie niemand meer zoeken. Okay. Is iemand die nog een plek heeft? Iedereen zit. Jannie. Annie. Dames en heren. We zijn er klaar voor. Ja, dan kunnen wij wel gaan, hè? Wij gaan. Wij wensen u een hele fijne avond vanavond. Ooh.
Hé, hey, voor mij hoef je niet bang te zijn. Toen ik me net zo voelde als jij, schreef ik een liedje. En die wil ik wel voor je zingen. In the darkness of the night, it feels like drowning in my mind. This pain I've never felt before. Take it anymore. I can't feel and I can't see the light. I don't know if the sun will shine. I can't feel. Don't know if the sun will shine. Ooh. The darkness of my mind, no solution, no fight. No pain and no love. Save me, I can take. Can't feel and I can't see the light. I don't know if the sun will shine. I can't feel and I can't see the light. I don't. The sun will rise. Ooh. Ooh. I can't feel. I can't see the light. Hoe heet je? Maria. Maria Magdalena. Wie ben je? Dat weet ik niet. Mijn naam is Jezus. Waar ben je bang voor? Voor alles. En niets.
Het gaat zo wel weer over. Het is zo donker om me heen. Duisternis en nergens een uitweg. Wees niet bang, Maria. Ik ben gekomen om een licht te zijn. Laat het los. De geesten uit je verleden. Alles wat je schrik aanjaagt. Laat los. Kom overeind. Kom in het licht. Ieder mens is kostbaar in Gods ogen. Jij ook. Jij bent Maria. Jij mag er zijn.
Sta maar op, Maria. Ga met mij mee en laat je verleden achter je. Je mag er zijn. Stel je eens voor. Een wereld waarin mensen echt mens kunnen zijn. Zonder ook maar ergens bang voor te hoeven zijn. Zou dat niet geweldig zijn? Stel je eens voor. Een wereld waar mensen echt oog hebben voor elkaar. Stel je eens voor. Een wereld waar geluisterd wordt naar mensen die bescheiden zijn. Stel je eens voor. Een wereld waar mensen die verdriet hebben troost zullen vinden. Stel je eens voor een wereld waar mensen samen opstaan tegen onrecht en geweld. Stel je eens voor dat er geen armoede meer is. Stel je eens voor dat er een wereld zonder misbruik is. Stel je eens voor alleen meeleven, oprechte liefde en samenwerken aan een betere wereld. Oh God, dat zou wat zijn. Ik geloof dat dat kan. Vrede van God is vrede van binnen. En stel je eens voor dat wij dat waarmaken. Samen. Een nieuw begin. Samen bouwen aan een nieuwe wereld met mensen om op te bouwen. Wie doet er mee? Ja, jij, hoe heet je? Ik ben Judas. En het lijkt me geweldig. Een wereld van vrijheid zonder bezetters. Vrijheid, zeg je, Judas? Echte vrijheid zit van binnen en dat zal ik je geven. Kom bij mij mee en ik zal je laten zien wat vrijheid is. Tot het eind toe. En wie nog meer? Wie doet er mee? Jullie zijn toch broers, toch? Johannes en Jacobus, toch? En wie nog meer? Wie doet er nog meer mee? Jij bent toch Simon? Ja. Die visser? Jij hoeft echt niet alle schepen achter hier te verbranden. Maar laat die boot hier maar achter. Want ik heb heel andere plannen met je. Jij zult visser zijn. Visser van mensen. Om ze erbij te halen, om mee te doen. Visser van mensen, ja. En dat niet alleen. Ik zal je Petrus noemen. De rots. Als een rots op te bouwen. Als een steen om mee te bouwen aan die nieuwe wereld van God. En wie wil er nog meer mee? Ja, kom erbij. Samen bouwen we aan de nieuwe wereld van God. Kom, we gaan. Jezus, wat een man. Die stelt heel wat voor. Nou, dat vind ik nou helemaal niet. Huh? Nee. Geef mij Judas maar. Stel je toch eens voor. Stel je niet zo aan. Nou ja, droom ook lekker verder. Maar weet je, die Jezus, hè? Die maakt de wereld mooier. Ja, dus? Nou. Wij maken de wereld toch ook mooier? Huh? Ja. Nou ja, schoner in ieder geval.
mensen, wat een feest. Lang leven het bruidspaar. Zeg, kennen jullie die mop al van de visser en de Romein? Nee. Er was eens een visser en er was een Romein. En die visser die zat aan de waterkant en die had aan zijn linkerhand had hij een handvol spijkers. En aan zijn rechterhand had hij een hamer. Komt de Romein langs? Zegt hij, Romein, wat ben je aan het doen? Nou, zegt die visser, ik ben aan het vissen. En hoe doe je dat dan? Zei die Romein. Voor een tientje wil ik jou dat wel vertellen, zei de visser. Nou, de visser die krijgt een tientje van de Romein. En de visser die vertelt, kijk, ik heb aan mijn linkerhand heb ik spijkers. Aan mijn rechterhand heb ik een hamer. Ik gooi een spijker in het water. En dan wacht ik net zo lang tot een vis met zijn kop boven het water komt. En dan geef ik er een klap op. Nou ja, zegt die Romein, zo vang jij toch nooit wat? Moet jij eens opletten, zegt de visser. Er zijn vandaag 4 Romeinen langsgekomen, maar ik heb al 5 tientjes gevangen. Hé! Hey. Nou, dom. Wie wil er nog wat drinken? Yeah. Nou, lang leven het bruidspaar. Ja. Ja. Rondje van de zaak. Ik haal het wel even. Jezus? Jezus? Mijn zoon, de wijn is op. Jij hebt toch de macht gekregen om wonderen waar te maken? Moeder, dat is niet aan ons. De Vader zal mij laten weten wat ik moet doen. Het is mijn tijd nog niet. Als mijn zoon jullie iets vraagt, doe het dan. Hoe vreemd het ook klinkt. Ja? Fijn. Ik heb gehoord dat alle wijn op is. Vul alle kannen met water. En laat dan een glas proeven aan je baas. En laat hem proeven op de wijn van het leven. Ja? Lachaim, op het leven! Yeah.
Ik wist dat je het kon, jongen. Ik wist het. Een moeder voelt zoiets. Je hebt het feest gered. Anders was het hele feest... in het water gevallen. Moeder, hoe kon je dat nou weten? Dat het zo zou lopen. Maar er zullen momenten komen dat ook jij het niet meer zult weten. Ik ben als een wijnstok. Ik ben wijn die leven geeft. En dan? God mag het weten. Jongen, zeg toch niet van die moeilijke dingen. Wijn en water? Tot de laatste druppel. Je maakt me bang. Je noemt jezelf een licht voor de wereld. En je noemt jezelf wijn die leven geeft. Maar je maakt me bang. Jongen. Wie ben je toch? Alleen dit gezicht heb, geen ander.
Hallo? Hallo? Jij bent Jezus, toch? Jezus van Nazareth? Ik ben Nicodemus. Wetsgeleerde van de Joodse wet. Lid van de Hoge Raad. Ik beslis mee over zaken van leven of dood. En ik heb over jou gehoord. De mensen hangen aan jouw lippen. Je spreekt mooie woorden. En als ik de verhalen moet geloven, dan doe jij meer dan dat. Maar wat is jouw doel? Wat is jouw missie? Wie ben jij? Wie ben jij? Laat mij eerst een tegenvraag stellen. Wie wil dat weten? Nicodemus de mens? Of Nicodemus de wetsgeleerde? Mijn naam, Jezus, betekent God red. Jouw naam, Nicodemus, betekent overwinnaar van het volk. En zeg mij, wat is er belangrijker? Het volk overwinnen? Of het volk redden? Ik ben gekomen om met eigen ogen te zien wat het volk ziet. Wat zien ze in jou? Ik heb gehoord dat jij een nieuwe wereld wilt scheppen. Dus is dat wat je wil? De mensen redden voor jou een nieuwe wereld? Had je misschien beter mijn naam kunnen dragen als je een soort overwinnaar van het volk zou willen zijn? Maar leg me nou eens uit. Hoe ziet die nieuwe wereld er voor jou uit? Hoe kan het dat leiders van het volk niet zien wat zij zien? Als leiders al te ver van het volk afstaan, betaalt het volk meestal de prijs. En anders is er wel een ander die zal moeten hangen. De nieuwe wereld die ik wil, is niet mijn wereld, maar Gods nieuwe wereld. Een wereld waarin Gods wil geen wet is, maar liefde het grootste gebod. Een nieuw begin. En iedereen kan bij Gods nieuwe wereld horen als je opnieuw geboren wordt. Opnieuw geboren. Jezus. Als je al zo oud bent zoals ik, dan kun je er niet opnieuw geboren worden. Je kunt er niet zomaar teruggaan in de buik van je moeder en dan nog een keer opnieuw geboren worden. Dat kan toch niet? Maar je bent er dichtbij, Nicodemus. Een nieuw mens worden begint met een ander hart. Dat moet opnieuw geboren worden. En dan gaat er een wereld voor je open. Gods liefde is zo groot dat hij zijn zoon gegeven heeft. Zijn zoon? Gods zoon? Oeh, weet wel wat je zegt, Jezus. Hè? Jij gebruikt grote woorden. Hele grote woorden. Ik ben gekomen om licht te brengen. Wie je duisternis zoekt, heeft meestal iets te verbergen. Maar wie je licht zoekt, die mag gezien worden, Nicodemus. En uiteindelijk zal aan het licht komen waar iemand voor staat. Jonge, jonge. Opnieuw geboren worden. Snap jij het nog? Voor een nieuwe geboorte moet er eerst wel heel wat gebeuren. Die Jezus heeft het over een andere mens worden. Ja? Ja. Ach, ik ben zo vaak een ander mens. Ja? Hé, hey, als de kerel van mij 's ochtends de deur uit is, meteen een ander mens. Ach, nee, hij bedoelt leven vanuit een ander hart of zoiets, geloof ik. Geloof doe je met de kerk? Ik wil het zeker weten. Ja, maar ik weet het zeker. Mm-hmm. Denk ik.
eind van de dag. Spring, spring en zie waar het je bracht. Stap in het licht. U blijft niet staan tot het donker is. Stap in het licht. De zon staat hoog, schijnt op je gezicht. Daar is Jezus. Jezus, vertel ons nog eens een verhaal. U hebt altijd van die mooie verhalen. Okay, vooruit dan. Er was eens, heel lang geleden, een herder. En die had wel 100 schapen. 100? Dat is veel. En elke ochtend ging hij met al zijn schapen van de stal naar het open veld. En 's avonds weer terug. Tot op een dag hij naar zijn kudde keek en dacht: wat zijn ze onrustig? Zijn er misschien wolven in de buurt die een schaap willen opeten? Laat ik maar eens even tellen of ik ze allemaal nog heb. 1, 2, 3... Mijn moeder zegt altijd, als je schaapjes gaat tellen, val je zo in slaap. 96, 97, 98, 99. Er was eentje weg. Hij rende terug naar het heideveldje waar ze geweest waren. Niets te zien. Bij het bosje dan. Niets. Bij het riviertje misschien om water te drinken. Niets te zien. En net toen de herder de hoop al bijna had opgegeven, hoorde hij opeens een schaapje. Bee. Hij rende op het geluid af. En ja hoor, daar zag hij het schaapje. Het zat vast met zijn wollen vachtje in een doornstruik. Zij maakten het los en nam het weer terug naar de kudde. En van blijdschap riepen alle schapen... Bee. Goed gedaan, herder. Gaaf, man. Vet. En weten jullie, met mensen is het eigenlijk net zo als met het ene schaap. Mensen kunnen ook vast blijven zitten in struiken of dorens door nare dingen die ze hebben meegemaakt. En dat doet pijn. En dan is het toch fijn als iemand probeert je te zoeken en je helpt. Eigenlijk ben ik ook een soort van herder die probeert om de mensen te helpen. Want wat zouden jullie doen als je merkt dat het met een van je vriendjes niet zo goed gaat? Dan probeer je het er ook om te helpen. Ja. Kennen jullie Laura? Ja, die heeft de Voice Kids gewonnen. Dat zag ik op YouTube. En behalve dat ze heel goed kan zingen, probeert Laura ook kinderen te helpen die het moeilijk hebben. Net als dat verhaal van net over die schapen. Dan zou je het ook je best doen om te zorgen dat die eend erbij komt. Ja. Ik vind het ook super belangrijk dat kinderen in vrijheid kunnen leven en dat ze geen spanning hebben. En daar heeft Marco Borsato een heel mooi liedje over. En die wil ik voor jullie zingen. Door kapot geschoten straten, zonder vader, zonder land, loop je hulpeloos verlaat. Je moeders warme hand, als een schaap tussen de wolven, naar bestemming onbekend. En niemand ziet hoe klein je bent.
niemand ziet hoe klein je bent. En morgen zal het vrede zijn. En zal de zon je strelen. En zal de wereld weer een speeltuin zijn. En kun je rustig spelen. Na de winter komt de lente. De grijze lucht weer blauw. Maar al ben je uit de oorlog, gaat de oorlog ooit uit jou. Mooie ogen zijn vergiftigd, zijn aan het geweld gewend. Niemand ziet hoe klein je bent. Ziet hoe klein je bent. En morgen zal het vrede zijn. En zal de zon je strelen. En zal de wereld weer een speeltuin zijn. Kun je rustig spelen? Morgen zal het vrede zijn. Zal de zon je strelen? Zal de wereld weer een speel? Kun je rustig spelen? Judas, moet je kijken. De hele stad die lijkt wel voor hem uit te lopen. Jezus wordt koning. De hele wereld zal aan zijn voeten liggen. En wij horen bij hem. Zeker. En stel je eens voor dat iedereen mee gaat doen. Halleluja! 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 Oh, wat een uitzicht hebben wij. Ja, wij hebben gewoon de beste plaatsen. Ja, en ook nog gratis. Ja. Oh. Hé? Hey. Wat moeten die fariseeërs dan nou? En die Nico de Mus?
Weet niet. Oh ja. Hé, hey, ja? Die Judas, hè? Ja, Judas. Die snapt het. Het leven is een feestje. En dan moet je zelf je slingers ophangen. Ja. Pakken. Een vrijheid. Een vrij land. Je hebt helemaal gelijk, Judas. Er is geen weg meer terug. Maar vergeet niet wat ik je heb gezegd. Echte vrijheid begint van binnen. Ach, meester. Daar gaat het toch niet om? Het gaat om vrijheid. Dat is wat belangrijk is. Ingrijpen. Nu. Wacht, gaan we nou niet te hard hem op laten pakken? Ja, natuurlijk. Laat hem nou eerst eens luisteren naar wat hij te zeggen heeft. Je kunt dan niet zomaar iemand veroordelen. Zo doen we dat toch? Ieder mens heeft recht op een eigen mening. En ieder mens heeft recht op een eerlijke behandeling. Een wijs man zei ooit eens tegen mij... Wie dan? Wie, dat doet er nou even niet toe. Hij zei tegen mij... Ooit zal aan het licht komen waar iemand voor staat. Sluit je ogen 1 seconde, zet een lach op je gezicht. En wees dankbaar voor het leven, voor de liefde en het licht. Doe een wens voor iemand anders, al lijkt het nog zo klein en stil. Elke golf begint als een boog, maar maakt altijd een verschil. Vier het leven om je heen. Hang je slingers op en dans met iedereen. Een ander, liefde nog veel meer dan goud. En wees lief voor wie je lief is. Zeg als je van iemand houdt. En geef een glimlach aan een vreemde. Lief voor iemand elke dag. En wees dankbaar voor de dingen die je vandaag beleven mag. Hier het leven om je heen. Hang de slingers op weg. Kijk naar alle mensen om je heen. Pak maar mijn hand en ik neem je mee. Want wij samen kunnen samen. Zet een lach op je gezicht. Geniet maar even van het donker. Het wordt vanzelf wel weer licht. Pak de hand van iemand naast je. Maakt niet uit of je hem kent. Iedereen is even welkom, zolang je maar jezelf bent.
nu de lucht in. Vul je hart met hoop en trots. Open nu maar weer je ogen. Zie door de bomen weer het bos. Hier het leven om je heen. Hang de slingers op en dans met iedereen. Het leven is al veel te kort. Ja, en alleen is maar alleen. Dus stil je hart met iedereen. Hier om je heen. Wees niet alleen. Dus droom, durf, doe en deel met iedereen. Sluit je ogen maar vanavond met een lach op je gezicht. Denk maar dankbaar voor het leven zoals het hier nu voor je ligt. Mijn tijd is gekomen. Op deze avond van Pesach vieren we altijd de maaltijd van bevrijding. Deze avond wil ik me herinneren. Deze avond wil ik dat jullie je herinneren. Jullie weten dat ik heb gezegd: ik ben het licht van de wereld. Om mensen die in duister zitten, mensen die het moeilijk hebben, licht te brengen. En veel meer dan dat. Neem nu dit brood. Zoals ik dit brood in stukken breek, zo zal ik ook mijn leven, zo zal mijn leven gebroken worden. Ik ben het brood dat leven geeft. Neem hiervan. Allemaal. En blijf dit ook laten doen. En denk dan aan mij. Neem nu deze beker. Zoals jullie weten is wijn een beeld voor het leven zelf. Zoals ik deze wijn schenk, zo zal ik ook mijn bloed, zal ik mijn leven schenken. Voor jullie. Voor alle mensen. Drink hiervan en denk aan mij. En blijf dit ook doen. Om mij te herinneren. Kom maar bij mij, dan zet ik alles opzij. Bij mij, slik nou je tranen.
gaan er niet door. Want als je je uit hier zo bij mij, lucht dat je even op, dus kom maar even hier en vertrouw me nou maar blind, open als een kind. Misschien vergeet je je verdriet. Hou me maar vast en vertel me wat er is. Ga je verdriet niet uit de weg. Kom maar bij mij. Voel je mij vrij. Als je je pijn met me deelt. Kom maar bij mij. Als je kunt delen. Jezus, geen enkel mens komt zonder kleerscheuren door het leven. Ik weet er alles van. En jij begrijpt mij. Jij weet er alles van. Laat mij nu deze keer jouw wonden verzachten. Waar ben jij mee bezig? Weet jij wel wat dat spul kost? Je had het geld aan mij kunnen geven. Dan hadden we de armen kunnen helpen. Hou daarmee op. Judas, laat haar maar te rust. Ik heb je toch verteld over vrijheid? Over echte vrijheid? Die vrijheid die van binnen zit?
Want dit is haar vrijheid om dit te doen. Ze heeft al genoeg geleden. Laat haar met rust. Judas, waar ga je naartoe? Hoe haal jij het in je hoofd om nu ruzie te gaan maken? Jij kunt nu niet weggaan. Jij kunt ons niet in de steek laten. Je kunt Jezus niet in de steek laten. Dat zou ik in elk geval nooit doen. Waar ga je heen? Dat zul je wel zien. Wat ga jij doen? Hij is weggegaan. Hij heeft ons in de steek gelaten. Hij heeft u in de steek gelaten. Dat zou ik nooit doen. Als het moet, dan zou ik het leven voor u geven. Petrus, weet wat je zegt. Nog voor de haan kraait, zul jij mij verraden hebben. Ontkend hebben, tot 3 keer toe. Weet wat je zegt. Blijven jullie maar hier. Ik heb frisse lucht nodig. Om na te denken, om te bidden. Vader, God, is er echt geen andere manier? Waarom de beker van de dood? Moet ik die echt helemaal leeg drinken? God, Vader, hoe erg gaat het worden? Voor hem. Mijn zoon, hoe erg gaat het worden? Moet ik echt die beker helemaal leeg drinken? Ik wil het niet. Ik kan het niet. Ik doe het niet. Ik wil het niet. Ik kan het niet. Ik doe het niet. Ik wil het niet. Ik kan het. Doe het. Ik wil het niet. Ik kan het. Niet. Ik doe het. Niet. Ik wil het niet. Ik kan het. Niet. Ik doe het. Thank you.
That's where it started, you and I. I still know what you said. Out of 7 billion people, I choose you. You're all I want. You're all I need. You're all I care about. So please hold on to me. And if you ever have a doubt your mind, remember I will always be by your side. You're all I want. You're all to me. Judas. Samen hebben we uit de beker gedronken. Moest het echt zo ver komen? Wat was voor jou de druppel die de beker deed overlopen? En waarom die kus? Hé, jij. Ja, jij. Jij hoort toch ook bij die club van Jezus? Ach, nee. Je vergist je. Ik niet. Zeg,
Nou, ik herken je. Ik weet het zeker. Jij bent een vriend van Jezus. Hoe kom je erbij? Jij zult een ander bedoelen. Petrus! We zagen jezelf toch net? Net precies nog! Hou op. Allemaal! Ik ken die man niet. Oh, hij liegt dat hij schil ziet. Petrus? Zullen we jou eens wat zeggen? Kukeleku! Simon. Mislukkeling die je bent. Petrus, de rots. Ha, de rots. Los zand, dat ben je. Los zand. Als jij en ik in conflict samen bij, ik tast in het duister. Samen bij, ik hoor gefluister van de kille stemmen die over lijken gaan. Ik heb me ik hoor gefluister van de
Wel, wel, wel. Wie hebben we hier? Een koning, naar men zegt. Of moet ik zeggen, een van de zovelen, want ik ben eerlijk gezegd de tel een beetje kwijt. Een loser? Een oproerkraaier. Een verzetsheld. Nou, vertel. Wat is jouw verhaal? Zeg mij, Jezus, wie ben jij? Ik ben de weg, de waarheid en het leven. Zo. Zo, zo. Dat zijn mooie woorden. De weg, de waarheid en het leven. Maar wat is de waarheid? Als jij mij nou niet gauw de waarheid vertelt, dan is het wel weg, jouw leven. Waarom zeg jij niks? Voel jij je te goed voor mij? Jij weet dat ik de macht heb om je ter dood te laten brengen? Wat is macht? Er is er maar één die machtig is. En zonder deze zou u geen macht bezitten. Voorlopig zie ik alleen maar iemand die machteloos is. Jezus, vertel mij de waarheid. Vertel het mij. De weg, de waarheid en het leven. Jezus, koning van de Joden, dat is de aanklacht. Interessant trouwens dat jij jezelf koning noemt. Straks ga je mij nog vertellen dat jouw macht ligt in de machteloosheid. Weet je wat? Ik geef je een kans. Eén kans. Geef mij één goede reden om je niet te laten doden. Zie hier, Jezus, koning van de Joden. Dat zeggen jullie. Ik zie alleen een mens. Wat willen jullie dat ik met hem zal doen? Jezus, jij laat mij geen keus. Geef mij één goede reden. Jullie wil geschieden. Ik was mijn handen in onschuld en zal hem laten kruisigen. Neem hem mee.
God. Ik leg mijn leven in uw handen. Het is volbracht. Was dit het dan? Al zijn goede bedoelingen gekruisigd? Al zijn dromen gestorven in wreedheid? Het zou toch zonde zijn? Nee. Zo mag het verhaal niet eindigen. Stel je eens voor dat hiermee het verhaal niet af is. Stel je eens voor dat ik opnieuw die stem zou horen die zegt: Maria. Stel je eens voor. Wat hij ook zei. Ik ben de opstanding in het leven. Het leven gaat door. Wij geven zijn leven door. Stel je eens voor. Een wereld waarin mensen echt mens kunnen zijn, zonder ook maar ergens bang voor te hoeven zijn. Zou dat niet geweldig zijn? Stel je eens voor. Een wereld waarin de mensen echt oog hebben voor elkaar. Stel je nou eens voor. Alleen meeleven. Oprechte liefde. En samen. Samen werken aan een betere wereld. Stel je eens voor. Ik geloof. Ik geloof dat het kan. Stel je eens voor. Dat wij die wereld waarmaken. Samen. Thank you.
je ogen één seconde. Zet een lach op je gezicht. Zeg bedankt tegen het leven voor de liefde en het licht. Doe een wens voor iemand anders, al lijkt het nog zo klein en stil. Elke golf begint als een bol, maar maakt altijd een verschil. Een ander, liefde nog veel meer dan goud. En wees lief voor wie je lief is. Zeg als je van iemand houdt. Geef een glimlach aan een vreemde. Doe voor iemand elke dag. En wees dankbaar voor de dingen die je vandaag beleven. Je ogen in seconden, zet een lach op je gezicht. Geniet maar even van het donker, het wordt vanzelf wel weer licht. Pak de hand van iemand naast je, maakt niet uit of je hem kent. Iedereen is even welkom, zolang je maar jezelf bent. Gooi je handen nu de lucht in, vul je hart met hoop en trots. Open nu maar weer je ogen. Als een boom, maar mij zal daar een verschil. Vier het leven om je heen. Hang eens licht.
handje van iemand aan. Geef een glimlach aan een vreemde. Knuffel iemand elke dag. En wees dankbaar voor de dingen die je vandaag beleven mag. Seconde, zet een lach op je gezicht. Geniet maar even van het donker. Het wordt vanzelf wel weer licht. Pak de hand van iemand naast je. Maakt niet uit of je hem kent. Iedereen is even welkom, zolang je maar jezelf bent. Gooi je handen nu de lucht in. Vul je hart met hoop en trots. Open nu maar weer je ogen. Zie door de bomen. Dankjewel voor jullie geweldige optreden vanavond. Als publiek zijn we hartstikke trots op jullie. Maar wij zijn ook hartstikke trots op het publiek dat jullie hier vanavond aanwezig zijn geweest en dat we hier een prachtige voorstelling hebben neergezet. Het applaus was net voor jullie en nu wil ik jullie vragen een applaus te geven voor al het publiek in de zaal. Bij deze wil ik toch gebruik maken van de gelegenheid om twee mensen in het zonnetje te zetten. En ik weet dat dat niet de afspraak was. En ik mocht het niet, maar ik denk, doe het toch. Dus ik wil twee bijzondere mensen, zonder hun hadden wij het niet gered om dit hier neer te zetten. Dus ik wil de twee regisseurs, Aad en Ben, naar voren halen. We hadden het niet afgesproken, Ben. Nee. Maar toch doe ik het. Ik wil jullie hartelijk danken voor het geweldige stuk wat jullie hier hebben neergezet. Het was ontzettend mooi. En apart applaus voor jullie twee is toch wel in het bijzonder waard, denk ik. Ja, nou sta ik hier. Met twee, als het goed is, komen er twee bossen bloemen aan voor jullie. De hele avond ging goed, maar nu niet. Ha. Ha. Kijk eens. Ik hoop dat jullie vanavond hier hebben beleefd zoals ik het ook zelf heb beleefd. Ik vond het fantastisch. Dat is het enige wat ik er nog wil zeggen. Om dit tot uitdrukking te kunnen brengen, zouden jullie straks bij de uitgang een vrije gift kunnen geven. Bij voorbaat onze hartelijke bedank namens de stichting. Ik neem de kastdak nog eventjes mee naar de kantine van de sporthal. Daarna komen ze terug in de hal waar ze gezellig met jullie allemaal een kopje koffie kunnen drinken. Of een glaasje wijn waar ze wel aan toe zijn. En voor de verdere rest zou ik het kort houden. Voor straks wel thuis, wel rusten en voor morgen gezond weer op.
Dank je wel. Pak de hand van niemand naast je. Maakt niet uit of je hem kent. Iedereen is even welkom, zolang je maar jezelf.